Steeds meer steden kampen met fietsoverlast. Ze staan overal en vooral op plekken waar ze niet horen, zoals winkelstraten. Niet mooi voor het beeld, maar ook lastig voor de winkeliers. Want die willen natuurlijk ook gewoon hun mooie voorgevels laten zien en hun etalages. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Ringrijders strijden om de belangrijkste prijs. En zonnen, zwemmen en ergeren op het Zeeuwse strand. Goedenavond. Ze staan tegen winkelpuien, blokkeren smalle straatjes. En als de fietsenstalling al overvol is, proberen mensen er toch nog hun fiets neer te zetten. Zeeuwse steden worstelen met de toestroom van fietsers en hun neiging om zo dicht mogelijk bij hun bestemming te parkeren. Goes denkt nu de oplossing gevonden te hebben: stallingen in leegstaande winkels. Op een drukke dag komen er 2500 mensen op de fiets naar Goes, terwijl er maar 1500 fietsparkeerplekken zijn. Je ziet ze op de grote markt, voor winkels staan, ook in verschillende steegjes. Ja, niet mooi voor het beeld, maar ook lastig voor de winkeliers. Want die willen natuurlijk ook gewoon hun mooie voorgevels laten zien en hun etalages. Met name ondernemers zeggen last te hebben van de fietsen. Vooral in de straatjes zoals bijvoorbeeld het Papegaaienstraatje, het Witte Paardenstraatje, echt in de smallere straatjes. Mensen parkeren natuurlijk hun fiets gewoon in feite langs de gevel, waardoor er op een gegeven moment eigenlijk opstoppingen ontstaan in die smalle straatjes, zodat mensen niet meer echt goed door kunnen lopen. Zeeuwse gemeentebesturen proberen fietsers op centrale plekken te laten parkeren, maar dat wordt niet door alle fietsers gewaardeerd. Ik vind dat niet goed, want je moet de mensen in de stad houden. Hier gebeurt het. En door ze af te wijzen, en net als auto's te ver wegbanden, schiet ook niet op. Ik vind dat niet zo makkelijk. U neemt uw fiets liever mee naar waar u zijn moet? Precies, dan loop ik of dan ga ik hier tussendoor. Het is handig als het allemaal netjes gesorteerd wordt natuurlijk, maar Vindt de gemeente wel? dichtbij is wat betreft de winkels en dergelijke. Maar sommige fietsers parkeren juist graag aan de rand van het centrum. Nou, omdat het gemakkelijk is en dan kun je makkelijk de stad inlopen, zit je fiets niet in de weg. En ik denk ook, het is een beetje slordig, als je een winkel in moet, kun je moeilijk met de fiets doen. Dan moet je voor de winkel parkeren. Ja, er zijn genoeg mensen die dat doen hoor. Ja, maar ik doe dat niet. U vindt het niet erg om een eindje te lopen? Nee, dat is goed voor me. Ja, nee. Je kan toch niet met je fiets gaan winkelen, dat gaat niet. Nee. En vindt u dat er goed genoeg plekken zijn om je fiets kwijt te kunnen? Ik kan hem altijd kwijt, dus altijd wel een plekje. Goes heeft een plan dat ook een ander probleem oplost. Er is dan meteen een invulling voor de vele leegstaande winkels in de stad. In de droomsituatie in de toekomst willen we als gemeente Goes echt overdekte fietsparkeerplekken realiseren. En zo mogelijk ook bewaakt met camera of met iemand erbij. En daarbij zijn we aan het kijken of we leegstaande winkelpanden daarvoor kunnen gebruiken. En dan hopen we in de buitenschil van de stad, maar mag het ook wat dieper de stad in zijn, ja, dan zien we er ook wel mogelijkheden in. In Zierikzee loopt een onderzoek naar fietsparkeren. Terneuzen heeft er een enquête over uitgezet. En in Middelburg probeert men met speciale verlichting fietsers tot ander gedrag te verleiden. En ik praat erover verder met de verslaggever Nadia Berkelder. Ja, Nadia, Goes heeft dus al concrete plannen. Andere gemeentes hebben ideeën. Maar hoe zit het met de plannen daar? Schieten die een beetje op? Nou nee, niet echt. De plannen komen meestal van raadsleden. Die vinden dat er iets moet gebeuren aan de fietsvoorzieningen in de stad. Maar je ziet vervolgens dat colleges er niet zoveel haast mee maken. Er wordt wel onderzoek gedaan, maar echt oplossingen zijn er nog niet. Nee, is dat erg? Nou ja, erg. Alles is natuurlijk relatief. En die fietsoverlast is het gevolg van succesvolle maatregelen om auto's uit de stad te weren. En dat is natuurlijk echt een heel goed idee. En je ziet ook dat door de toename van elektrische fietsen mensen vaker met de fietsen naar de stad komen. Zoals dat stel in het filmpje, die komen uit de Koningsplaat. Helemaal naar Goes fietsen, dat is best een end. Maar ja, als er niks gebeurt, dan lopen de steden wel echt vol met fietsen. Nadia, dankjewel. Het lichaam dat gisteren in de Westerschelde is gevonden is van de vermiste zwemmer. Het gaat om een 32-jarige Syrische man die in de noodopvang van het COA in Vlissingen verbleef. Uit onderzoek blijkt dat de man is verdronken. Vorige week donderdag ging de man zwemmen bij het Nollehoofd in Vlissingen en verdween uit het zicht. Daarop werd een grote zoekactie opgestart. Een dag later werd er al rekening mee gehouden dat de man niet meer in leven zou zijn. Schippers klagen steen en been over de personeelstekorten op de sluizen in Zeeland. Ook rederij De Niek uit Terneuzen heeft er last van.
De rederij vaart met onder meer rondvaartboten op alle Zeeuwse wateren, zoals hier op de Grevelingen. Te pas en te onpas dat de sluizen gestremd worden. Dus dat wij geconfronteerd worden met het feit dat wij niet op onze locatie kunnen komen waar we afspraken gemaakt hebben. Door de beperkte schuttingen van de sluizen loopt hij ook inkomsten mis. Want omdat hij zaterdag een toertocht heeft in Vlissingen, moet hij eerder gaan varen dan hij zou willen. En dat betekent dus dat ik de vrijdag, morgen, dat ik eigenlijk niks kan inplannen omdat ik niet weet wanneer ik er ben. Het is niet duidelijk wanneer de personeelstekorten op de sluizen zijn opgelost. Stichting Vrienden van het Bravis Ziekenhuis heeft aangifte gedaan tegen de penningmeester van de stichting vanwege verduistering. Er zou meer dan €84.000 zijn gestolen. De penningmeester is ontslagen en is geen lid meer van het bestuur. Inwoners van Tolen, Sint-Philipsland en Rijmerswaal zijn vaak aangewezen op dit ziekenhuis, met vestigingen in Bergen-op-Zoom en Roosendaal. De stichting financiert extra zaken in het ziekenhuis die niet uit het gewone budget kunnen worden betaald, zoals de speciale stoelen of het opknappen van de kinderafdeling. Voor de toeschouwers is het een leuk uitstapje, maar voor de ringrijders is het bittere ernst vandaag tijdens het Zeeuws kampioenschap in Middelburg. Met 150 ringrijders zit het aantal deelnemers weer in de lift. Vorig jaar was een dieptepunt en toen telde de wedstrijd er maar 120. En ik denk dat dat komt doordat sommige rijders andere hobby's hebben gezocht in de coronatijd. Sommige paarden waren niet beschikbaar. Dat heeft samen wel voor gezorgd dat we vorig jaar echt moesten opstarten. En dat blijkt dus nu toch wel gelukt. Sebastiaan Sturm is een bekend gezicht op het terrein. Hij doet voor de 20ste keer mee en is 7 keer kampioen geworden. Toch is hij niet meer zo fanatiek als voorheen. Nu heb ik ook een huisje, een gezinnetje, best zware baan. En heb je daar iets minder tijd voor om echt heel fanatiek te zijn. Hierdoor krijgt de jonge garde meer kans. Zij gaan wel volledig voor de winst. Het is een hobby en topsport. Het is voor ons het mooiste wat er is. Wij leven ervoor. Vanwege de vele nieuwe deelnemers durft de organisatie niet te voorspellen wie er met de winst vandoor gaat. En zodra bekend is wie de Zeeuws kampioen ringrijden is, dan lees je dat natuurlijk in onze app en op omroepzeeland.nl. Zon, zee en zand. Op een dag als vandaag is het genieten op de Zeeuwse stranden. Totdat je je gaat ergeren aan iemand of iets in je buurt. En wij waren wel benieuwd wat nou de grootste strandergernissen zijn en hielden een enquête. En deze 5 ergernissen staan bovenaan. Op nummer 5 staat roken en blowen op het strand. Ongeveer hetzelfde aantal strandbezoekers stoort zich aan loslopende honden. De herrie die andere mensen maken staat op nummer 3 op de ranglijst van ergernissen. Op nummer 2 staat mensen die onnodig dicht bij je komen liggen. Maar de grootste ergernis is toch vuil, viezigheid en afval op het strand. Op een zonnige dag als vandaag wordt het hier op het strand van Vlissingen straks druk. En hoe drukker het wordt, hoe groter de ergernissen. Agnes, jij hebt die enquête van Omroep Zeeland ook ingevuld. Wat is jouw allergrootste ergernis? De allergrootste ergernis is de herrie. En daarnaast ook het afval wat er op het strand achterblijft. De herrie op het strand. Waar erger jij je dan aan? Het is voornamelijk de muziek die de jongeren draaien. En dan ook met heel veel geluid. En je kunt ze er wel op aanspreken, maar er wordt geen gehoor gegeven aan de vraag om het even wat zachter te doen. Dat vind ik dan toch wel jammer. Nou ben jij een inwoner van Vlissingen, maar je gaat dus als het heel erg warm is en het wordt druk, dan ga je niet hier naar het strand. Nee, dan ga ik naar de Banjaard. Want wat is daar wat hier niet is? Rust. Het is schoner. En ik heb gewoon geen herrie aan mijn hoofd. Alleen ik kom hier wel heel graag wandelen. En als je hier dan wandelt, als we het dan over troep hebben, wat vind je dan hier? Heel veel plastic, blikjes, flesjes, microplastics. Hele kleine korreltjes blauw spul. Dat krijg je bijna niet uit het water of uit het zand. Dus dat ga ik dan ook maar laten liggen. Maar de rest dat neem ik gewoon mee in een vuilniszak en dan nemen we mee aan de andere kant. Meestal heb je aan de glooiing vaak wel een hele grote bak. En daar gaat het afval in. En er zijn niet alleen plastic zakjes en peuken, maar ook soms hele kapotte parasols of stoelen die mensen laten liggen. En Toon, dat is volgens mij ook jouw allergrootste ergernis, hè? Ja, het is inderdaad de grootste ergernis. En niet alleen mijn grote ergernis, maar ook veel gasten die dus Vlissingen strand bezoeken. Dan vind je dus echt heel erg veel troep wat achtergelaten wordt door de mensen. Nou woon jij hier op de boulevard, hè? Dus jij ziet het allemaal gebeuren. Ja, ik woon op de boulevard Bankert. En dan loop ik hier s'avonds best wel eens vaak te wandelen. En dan zie ik toch nog een heleboel troep liggen. Dan denk ik van ja,
Waarom is dat nou nodig om nou even niet 5 stappen verder te zetten en even daarin je boel te deponeren? Heb je nog meer ergernissen hier? Als je hier het strand voorlegt, dan praten we over 5.000 tot 10.000 gasten die hier op het strand verblijven. En die zullen dan hier allemaal naar de pier toe moeten om een plasje te plegen. Nou, daar is de zaak helemaal niet op ingesteld. Dus de openbare voorziening zoals we die voorheen hadden, dus met meer toiletten, dat zou wel wenselijk zijn. Maar nu lopen er zo 5.000 tot 8.000 mensen de zee in op een drukke dag en doen daar de behoefte. Ik geloof niet dat dat echt gezond is. Ja, er valt natuurlijk altijd wel iets te mopperen of te ergeren. Maar het goede nieuws is, we hebben tenminste strand. En niet zo'n beetje ook. En de allermooiste stranden van Nederland. Veel opklaringen vandaag, landinwaarts wolkenvelden en dat zal vanavond ook nog wel even zo blijven. Het werd vandaag maximaal 25 graden. Morgen start zonnig, maar later krijgen wolken de overhand en is er 's avonds kans op een regen- of onweersbui. Het wordt daardoor wel drukkend warm bij maximaal 26 tot 29 graden. Maar goed, dat is pas morgen en nu zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Nog een hele mooie avond.